Welcome, Leo's. It is the energy vibration for the month of Juli. We gaan even kijken en zien wat hier gebeurt. In de eerste week is de Rod from Fortune. Some sort of a problema from the verleden komt terug. In de tweede week is een aarde element. Issues over je moeder of je... issues over je moeder of je vrouw, okay? Then in de derde week, secret, family geheim. Family geheim is nou boven water gekomen. En in de vierde week heb je iets met de rechter. En de rechter gaat keihard opkomen aan een waterman, weeskal of tweeling vrouw. Omdat ze recognize dat de waterman, weeskal of tweeling hebben heel veel rijkdom gekregen om de volste benodigdheid. Oké? Dus, oké. Nou, we gaan even bekijken de eerste week. De eerste week is dat er some sort of onderzoek van de verleden komt nou binnen en jullie, Leo vrouw en je kinderen worden onderzocht. En mensen gaan even recognize dat sommige van jullie krijgen some sort of a financial steun van het buitenland. En je krijgt financial steun van een stermaak of stenbock person en je hebt genoten van deze stermaak of stenbock person data en informatie en verbruik ik om heel veel geld bij te komen en mensen is nou van op de hoogte. Dan ik zie some sort of onderzoek is geplaatst over een zaak en mensen recognize dat een zaak is niet van jullie, Leo. Ik zie dat een weeskal mensen komen even terug om de excuses aan jou te boden. Maar ik weet niet, als jullie, Leo, is klaar hiervoor. Ik zie dat een weeskal vrouw wil de excuses aangeboden aan wat ze heeft gedaan. Ik zie nou dat mensen gaan even zien dat er was heel veel geld dat was gestolen en genomen van iemand onder zaken. Die recognize dat mensen hebben gestolen heel veel geld van een stiermaak of stenbock vrouw en haar zaak. En jullie Leo hebben daarmee te maken. In de derde week geheim houden over een familie. En mensen nou komen achter hoe een familie heeft in een land kunnen, een land Nederlands, some sort of a geheim offert, okay? Some sort of a secret geheim over een familiezaak. En deze familiezaak is dat het is de hoofd van een waterman, weeskal of tweeling. Dus mensen is nou van op de hoogte omdat jullie Leo's is connected met deze waterman, weeskal of tweeling. En some sort of a offer wat sommige van jullie Leo's hebben gekregen om een zaak te creëren, some sort of a family zaak is nou een onderzoek omdat mensen is nou van op de hoogte dat een waterman, weeskal of tweeling hebben jullie Leo some sort of a documentation informatie van een zaak krijgen om some sort of a zaak te creëren. Mensen now recognize that a family had some sort of a secret contract krijgen. And it is a Leo family and a weeskal family. Dus ze is nou aan het kijken en recognize dat deze family hebben geen normale contract door de normale wegens binnengekregen. Is some sort of a geheim contract, oké? En het was niet door de normale manier is gebeurd, oké? Dus als je recognize mensen dat steal een name on the mensen identity and that sort of a thing is dat ze zijn op een foute manier in een land geweest of in een bedrijf terechtgekomen en daarom stelen ze data en informatie omdat eigenlijk
Ze kan problemen hebben of zo. En ze gebruiken onder mensen informatie. Dus het is een situatie waar heel veel van jullie Leo's. Ik weet niet wat is hier en hoe dus is bij jou terechtgekomen. Maar ik zie dat sommige van jullie Leo's gebruiken iemand anders data en informatie om te creëren some soort van zaken. En ik zie dat een weeskal-person wil echt naar jullie Leo's terugkomen en zijn excuses aangeboden. Maar deze person is fout person, oké? En niet eigenlijk oprecht person. Die hebben heel veel achter de kies wat ze niet zeggen. Jullie worden succesvol overkomen een crave. Een crave aan zijn familie, wat een crave aan zijn familie heeft gedaan. Als je moeder of je supervisor of een tante of zo is een waterman, weeskal of tweeling. Deze persoon wordt onderzoeken. Omdat mensen is nou achtergekomen dat deze persoon heeft rijkdom. En hoe deze persoon heeft deze rijkdom gekregen. En onderzoek wordt geplaatst. Dus, however this is gespeeld, is zoiets als opeens mensen hebben gezien dat een weeskal person heeft heel veel rijkdom gekregen. En mensen gaan even recognize de fraud en de valsheid van deze weeskal mensen. En dat deze weeskal mensen hebben gestolen heel veel waarde. Nou, bent u connected met de weeskal person? Omdat deze weeskal person komt op. Is het je zus? Is het een vriend? Is het een vriendin? Een weeskal vrouw komt op. Dus ik zie data en informatie over jullie Leeuw vrouw of jullie vrouw met kinderen. En ik kom over een zaken en een maagman. Er wordt een onderzoek geplaatst over een maagman. Een maagman komt achter dat there was some sort of a fraud contract or false contract that was created. Dus als we bekijken, ik zie dat sommige van jullie vrouw, of sommige van jullie vrouw met kinderen, recognize some sort of a diefstal. Het creëert some sort of a diefstal. En het is geld van een oude vrouw, een stiermaak of stenbok. En mensen gaan echt recognize dat een contract is false dat je heeft over een zaak of over een huis. Omdat mensen recognize dat is niet de original contract. Als je zoiets als jullie Leo zegt, oh, een zaak en een huis is mijn. En mensen gaan even recognize, dat is niet waar. Dus sommige van jullie Leo's in het buitenland, of een Leo in het buitenland probeert om te forceren, om te zeggen dat haar huis en haar zaak is voor ze. En mensen zitten onderzoeken en recognize dat is niet waar. En dat deze familie had some soort van secret contract gekregen. En een weeskal person is daar achter alles wat is gebeurd. Een weeskal person is degene dat creëert deze falsheid en deceptiveness. Dan ik zie een situatie waar een maagman, some sort of a communicatie van een zakenman, vertel over de geheimhouding van een tweelingfamilie. Deze zakenman gaat echt vertellen hoe een tweelingfamilie werkt. Dus die gaat nou de geheim van een tweelingfamilie en een waterman, weeskal of tweelingfamilie en een vrouw. En ik zie dat een weeskal person komt terug om zijn excuses aan te boden. Vanwege dat ze recognize dat some sort of a diefstal was created. And now the energy van de keizerinne is so it says, ja, jullie hebben gestolen van mij. Ga je echt nou tegen mij even gaan zeggen excuses? Nee, ik accepteer dat. Ik wil geen excuses. Wat je hebt gedaan is niet boven water. You know, hoe kan je dat soort van dingen doen? Je hebt gecreëerd heel veel chaos voor mij. Nee, ik wil geen excuses. Ik wil geen sorry. Ik wil geen excuses. Je hebt donders goed geweten wat je zat tegen mij om te doen. Dus ik zie dat heel veel van jullie wordt succesvol over een crave family.
Okay? Ex-successful over a crave family. Ex-successful over a tweeling family. Ex-successful over a weegschaal family. Omdat ze gaat nou op te komen, a crave family is on heel veel rijkdom gekomen en is door fraud. The defraudering from a company corporation, the defraudering from a Taurus. Stier mensen hebben deze crave en een weegschaal geholpen om some soort of bankrekening of some soort of contract te creëren. En die gaat echt even bekijken. Hoe? Dus die komt op te nou dat een Stier family en jullie Leo heeft gestolen van een Steenbok family. En gebruiken Steenbok family contract even in Nederlands te komen. En heeft deze Steenbok vrouw heel veel geld opgelegd. Mensen gaan even recognize dat de zaken is niet van jou. En de huis is niet van jou. Het is voor een Steenbok. Het zit in de Steenbok house. Oké. Sommige van jullie Leo dat was in een relatie met een rijke Steenbokse vrouw komt daarachter. En de vrouw gaat het moeilijk maken voor jou. Omdat de vrouw gaat even zeggen, ja, ik ken die meisje. En ik had nooit geweten dat die meisje en mijn man had wel wat. De vrouw gaat het echt moeilijk voor je maken. Oké? Ik ga een sip van mijn koffie. Dus ik zie dat ja, heel veel van jullie Leo's is zoiets als je hebt een ekel opgebouwd tegen een stiermaker of Steenbok person. En je probeert deze person naar beneden te halen. Je hebt soms al een haat tegen deze person. Maar ik zie dat deze person staat stevig in schoenen eind van jullie en zegt, hey, ik heb niet mijn golden ei zo gekregen. Ik had moeten keihard daarvoor gewerkt. Dus ik ga het even niet, alle mijn jaar, mijn zweet en tranen, even dat jij Leo, gaat even mijn werk gaan nemen. En even gaan doen zoiets als jou. En ik zie dat deze vrouw zegt, hey, nee, wegwezen jij, dit gaat niet gebeuren. En het is een beetje een raar situatie, omdat een Leo-vrouw, jullie Leo-vrouw, sommige van jullie niet allemaal, hebben de gegevens van een stiermaker of Steenbok-vrouw verbruikt en heel veel geld verdiend. Hè. Je hebt gestolen omdat je gebruikt de vrouw data en informatie, omdat daar zie je de energie van de gouden ei. Ja, omdat je ziet dat de vrouw heeft de golden eye, wil jij het ook. En je ging niet om daarvoor te werken, maar je wil het gewoon afpakken. De vrouw is like wegbezig. Denk je dat ik heb dus zo makkelijk gekregen? Niks is makkelijk in het leven. Je kan niet even mensen gaan zien. En het heeft iets mee te maken met een corrupt ambtenaar. Corrupt je moeder. Oké, want nou ze beginnen de familie even te bekijken en recognize dat sommige van jullie Leo mother was niet eerlijk en oprecht. En hoe je bent teruggekomen in Nederlands is door de stiermaker Steenbok gegevens om te verbruiken, omdat deze persoon heeft de golden eye. En de golden eye is dat deze persoon heeft status, stability, werkt keihard, heeft zoals je kan niet, je hebt niks gestudeerd, je hebt niks gedaan je hele leven, je kan niet leren, dus je krijgt geen Nederlands nationaliteit. En wat je moeder heeft gedaan is gewoon iemand anders dat is heel goed opgeleid, gegevens aan jou gegeven in Nederlands om te komen. On de valste benodigdheid en gebruikt de persoon informatie. Dus je moeder heeft gezien. En dat is het. Je moeder heeft gezien dat een stiermaker of Steenbok person heeft bereikt. Hebben in Nederlands gekomen, Nederlands taalbeheers,
keihard kan studeren in Nederlands en wil gewoon die vrouw data en informatie even aan jullie geven om een nieuwe start, zonder om te gaan keihard werken. En ik zie dat dit is de reden waarom deze stiermaker of Stenbock version zegt, nee, je zag me met de golden ei. De golden ei is niet zo gekomen. Je moet keihard hiervoor werken. Je kan niet mijn gegevens gebruiken om deze golden ei. Omdat je ziet dat ik heb iets bereikt voor mezelf. En ik zie, het is een ding wat sommige van jullie snap ik niet. Maar deze stiermaker of Stenbock vrouw is echt boos over wat is gebeurd. Omdat je moeder of whoever dat hebben die vrouw gegevens aan jou gegeven, heeft gewoon de vrouwleven kapot kunnen maken. Meerdere keer. En dit is niet goed, omdat de vrouw heeft haar gouden ei. De vrouw heeft tijd opgegeven om te studeren en alles op een ritme te krijgen. Je verwacht niet om in een land te komen zonder iets te gaan studeren, niks te gaan doen en dan neem over iemand leven. Dus ik zie dat die gaat een stiermaker of Stenbock man even gaan pakken. Omdat deze man is van op de hoogte wat hij heeft gedaan. Deze mannen hebben de vrouw informatie kunnen falsificeren. En laten de advocaat en de mensen even daarachter kijken de vrouw informatie en hebben het aan jullie Leeuw gegeven. En ik zou zeggen Leeuw, leer van dit. Leer van dit, omdat dit is een probleem dat kun je in problemen brengen. Leer van dit, oké? Mannen wil jou gewoon voor je lichaam. Als een man houdt van jou, een man gaat zeggen, hey Leeuw, ik weet je, misschien had je niet de tijd om naar school te gaan in je eigen land. Kom, ik help je, ga terug naar school, ga even wat kan leren. Maar nee, deze man wil alles klant-en-klaar. Maar waarom deze man heeft zijn vrouw informatie en data niet verbruikt? Dat is wat ik vraag me af. Weet je? Een man heeft deze vrouw, omdat hij zag dat die vrouw heeft de golden ei. Maar hallo, om een gouden ei zoiets als dit om te krijgen, moet je echt keihard voor werken, dames en heren. Mensen niet ploep. Wat is ploep? Nee. Mensen moeten keihard daarvoor werken. Dus je zag dat een ander buitenlander is in Nederlands gekomen. Keihard. Ze zelf kunnen leren en alles. En ja, dan gebruik je die vrouw informatie om jouw mensen in Nederlands om te gaan brengen. Dat is niet eerlijk, dames en heren. En hier zie ik dat een onderzoek wordt geplaatst. Omdat is niet één mensen uit de vrouw data en informatie, is meerdere mensen. Nou, dames en heren, het maakt niet uit als je weet niks over buitenlanden. Maar geloof me, als iemand heeft geen zus en broer, een andere persoon kan niet hetzelfde naam hebben. Oké? De vrouw, moeder heeft één kind. De vrouw, vader heeft één kind. Die twee mensen hebben één kind. Ze hadden geen meer zus of broer. De mannen had geen meer vrouw. De moeder had geen meer vrouw. Dus dat kan echt niet. Dat is zoiets als, is mijn vader. Nee. Omdat die vader had geen kind. Behalve van de één kind wat hij heeft. En de moeder heeft één kind. Oké? Dus het is een makkelijke ding. Want je kan zien. Meer kind? No. De moeder heeft geen meer kind. En de vader ook niet. Oké, dus het was een situatie waar ik vind dat buitenlanders, dingen in Nederlands, Nederlands bekijken de land dat je geboren in en de vaderland, oké? Maar de kind is geboren in een land, maar het is niet de vaderland van die vrouw, oké? Dus als je mensen niet van op de hoogte, dat land dat je bent geboren in, is niet je vaderland, als je vader is niet van dat land. Oké? En is het dingen dat mensen moeten internationale rechten gaan studeren om dat soort van dingen om te weten. Oké, ik ben een van de dingen dat ik heb ouders van dingen en de land dat ik ben geboren in is niet mijn vaderland. Oké, dus ik heb geen connectie, ik heb geen dingen. Ik ben geboren in een land, ik ben weggegaan
toen ik kind was. Ik ben gegroeid in een ander land. En nu in mijn volwassenen ben ik in Nederlands. Dus ik ben een van de meest bijzondere persoon, behalve van consulate, mensen en dat soort dingen. Bank International, die reist de hele wereld. En daarom sommige mensen is either home study of je krijgt jezelf in international school. En sommige mensen home study, en dat is de reden waarom home study is career, oké? En het is career voor slimme mensen, omdat slimme mensen wordt vertraagd als ze is in een school of een klas. Dat is niet op zijn niveau. Dus ze voelt ze, zoals ze gaat nergens, maar ze moeten zitten, wachten. Dus mensen kiezen, als ze recognize dat ze hebben slimme mensen, dus ze doet house study voor zijn kinderen. Omdat ze wil zijn kinderen ontwikkelen. En je ziet house study bij heel opgeleide mensen. House study bij mensen dat is from docenten of professor, docenten, dat soort van dingen. Ogen, school leren en dat soort van dingen. Omdat die wil de kinderen focussen om te studeren in plaats van vrienden en kennis. En als je bekijkt, ja, in Nederlands heb je dat niet, maar a public school versus private school levert op veel meer cijfer. Omdat public school, je gaat daar en ja, je doet wat je wil, maar private school, je ouders weten, hey, ik moet er hier keihard kan betalen om jou in dat school, ja, je moet er leven, je moet er opleven. En dat is het verschil tussen Nederlandse en buitenlanden. En dit is een situatie waar wat is gebeurd hier is fout gegaan. Van bekens door dat iemand kan zien dat een andere persoon, en dat is het, dat ik waarschuw ook jullie Nederlandse, even pas op waar je upload je data, je cv, oké? Gebruik Nederlands artsenbuur, oké? En geen buitenlandse artsenbuur, omdat je gegeven is gefalsified en gebruikt in het buitenland, omdat die zie, en daarom ze hebben blokkeerd, oké? Omdat ik weet één artsenbuur hier, dat is in de Verenigde Staten, en ik werk vroeger lang geleden, en die blokkeer Nederlands of Europa en Amerika gegevens. Omdat wat mensen deden vroeger, was ze vrienden en kennis daar in de back office gebruikt mensen informatie. En daar is 3 artsenbuur of 3 job trafficking dat mensen mag niet daarop gaan omdat je gegevens is gefalsificeerd. 3. 2,5 jaar zit ik alles aan te onderzoek, dames en heren. Oké, alles. Over de mensen, over waar je gegevens is gegeven. Oké, en hoe ze gebruiken je gegevens om andere mensen te geven. Een cv dat lijkt op jouw cv. En jouw data en informatie om een andere persoon in een ander land. En soms zit jullie te solliciteren. Je krijgt geen reactie. Is omdat iemand zit met je data en informatie in een ander land te verbruiken. Oké? Of een ander bedrijf te verbruiken. Oké? En ik had dit gezien in de Verenigde Staten. En ik ben zoals, En ik zeg, ja, dit is mijn rijbewijs, dit is mijn social security, dit is mijn dingen. Datgene dat is daar is niet die. Oké? Dus het is een situatie dat gebeurt vaker dan je weet, dames en heren. En headhunters, als ze noemen het in Engels, verbruiken mensen data en informatie. Headhunters of mensen
in instituut, zodat krijg dingen voor elkaar, werkpapier voor andere mensen en gebruik je informatie. En u dat zit jaren te studeren en heb je goed documentatie, weet je dingen, kom niet aan de bak omdat iemand anders zit je data en informatie. Dus dames en heren, leren digital paswoord, leren digital watermark, leren om te weten wanneer jij stuurt je cv, hoeveel keer je cv is geopend en bij waar en bij wat IP-adres. Dat is de enige manier hoe mensen, omdat dit is een situatie waar het is vaker nou gebeurd en weet je, veel mensen nemen heel veel dingen en je moet er wel van de oog op dat dingen, alles wordt veranderd, alles wordt gecontroleerd nou. En dit is een situatie waar ik zie, het is moeilijk voor sommigen van jullie, dat best wel. Maar je kan niet gewoon zien iemand anders met iets en gewoon de dingen afpakken van andere mensen, oké? De energie van de moth, sommigen van jullie voelen als de energie van de moth het eind van het jaar, het eind van de maand. Vanwege een moeilijkheid, je kan niet de original documentatie of data opkomen met. Dus je voelt zoiets als de moth. En het is doordat iemand anders data en informatie gegeven. En nu heb je niet de original. En daar is een probleem voor jullie Leo's, oké? Dus dames en heren, ik wens jullie een zeer fijne maand. En namaste, tot de volgende keer.